Om een show te laten aan, moet je vele wegen in. Soms verrassend dan weer af, zodat je onverwacht aan toe. Dat gevoel moet je dan op, in een soort boek dat je kunt na. Je weet exact waar je moet open, en precies waar je moet om de vonk te laten over, en het gevoel te laten neer. Op de mensen die je gaden, zodat ze bijna achterover. En daarna volledig los, opdat de meters allen uit. En we stoppen bijna door, als de handen op elkaar. Om een show te laten aanslaan, moet je vele wegen inslaan. Soms verrast dan weer afslaan, zodat je onverwacht kan toeslaan. Dat gevoel moet je dan opslaan, in een soort boek dat je kunt naslaan. Je weet exact waar je moet openslaan, en precies waar je moet omslaan. Om de vonk te laten overslaan, en het gevoel te laten neerslaan. Op de mensen die je gadeslaan, zodat ze bijna achterover slaan. En daarna volledig losslaan, omdat de meters allen uitslaan. En we stoppen bijna doorslaan, als de handen op elkaar.